We zijn bijna aan het einde van het atletiekseizoen. En dan is er nog maar één wedstrijd die er eigenlijk toe doet. Die wedstrijd noemen ze ook wel eens de belangrijkste onbelangrijke wedstrijd. Of de berg die steiler is als de Mont Ventoux. Met niet de vraag of je verzuurt, maar wanneer je verzuurt. Die race noemen we de Klimduinrun. En daar gaan we het vandaag over hebben. Rob, de Klimduinrun. Ja. Wat is het gevoel? Dat is gewoon een evenement wat je gewoon zeker één keer moet meemaken. En als je het één keer meegemaakt, dan doe je volgende keer zeker mee. Het is gewoon echt uniek, zeker als je onderaan de start staat en je kijkt omhoog en je ziet gewoon zo'n berg zand voor je. Ja, gewoon het hele alles eromheen. En het is gewoon, zoals ze al zeggen, de belangrijkste onbelangrijke wedstrijd. Ja, dit jaar misschien bij de Masters hoop ik ook een Belg op de eerste plaats. Hoewel ik mij natuurlijk al meer Nederlander voel dan Belg na 8 jaar in Amsterdam. Maar het blijft steeds Belg, dus u weet misschien dit jaar 2 Belgen op het podium. Dit jaar is helemaal een topjaar voor mij. Ben ik atletiek nu al sinds 2006-2007. En ik ben dit jaar derde goed op de 100 meter bij de mannen 45. Eerste op de 200 meter. En ik verbreek ook mijn PR's ook nog dit jaar. Ja, ik weet dat ik vrij snel op de 100 meter. Dus voor mijn leeftijd, bij de ouder, heb ik nog behoorlijk wat kracht in mijn bovenbeen. Richard Janssens, 3 keer kampioen op de Klimduin. Hoe voelt dat? Ja, best wel heimig. Leuk om te doen. Leuk om te doen? Ja. Mooi. En dit jaar ga je voor de... Ja, je gaat voor de 4e keer natuurlijk. Voor de 4e. Dat is de bedoeling. Want wat was dat vorig jaar spannend? Ja, het was te close voor mijn idee. Niet, ik train gewoon, doe gewoon mijn ding en ik wil gewoon zo snel mogelijk naar boven rennen. Klaar. Richard, jij bent de ervaren man op het gebied van de Klimduin. Heb je nog een speciale training gedaan? Ja. Nog steeds zijn we bezig. We gaan ook af en toe naar de Klimduin zelf. We willen 1 keer een score meepakken, gewoon om die helemaal even te voelen. We zitten vaak in Castricum, de Papenberg. Die is dan iets korter, maar net iets steiler. Dus als je dat wat korte loopjes achter elkaar doet, is dat ook wel heel intensief. 1 keer erbij krachttraining en dan 3 keer gewoon op de baan. Dus je hebt 10 onderdelen, dus je moet eigenlijk de pokken trainen. Ja, ik start gewoon altijd snel. Mijn vriendin en ik, wij noemen het zowel voor de grap wel Kenyan style. Zoals de Kenianen, die gaan gewoon hard. En die blijven gewoon hard gaan, tot het ophoudt. Ik kom hier toch wel 2 à 3 keer per week om te trainen. Dan is het niet dat ik dan iedere keer een Klimduin op ren, maar nul zand heb je genoeg, zeker in de zomer. Dus dat is prima training voor de Klimduinrun. En wat mij wel een beetje opvalt, is dat de 400 meter renner, die is wel een van de beste voor die Klimduinrun, want die weet puur wat verzuur is. Nou, doe ik ook wel zo'n 400 meter en dan, je weet echt dat je gaat dood gewoon. Ook zo op 2/3, dan ga je keihard die verzuring in. Ja, dan moet je blijven tikken, zoals Peter Winkel altijd zegt. Nou ja, je lichaam doet niet meer wat de geest wil, zeg maar. Kijk, je hebt een bepaalde snelheid en op een gegeven moment dan neemt die snelheid af, of je nou wil of niet. Je benen worden zwaarder en dat geeft meestal het voorbeeld van, joh, ren maar eens een trap op. Zeker wat groter gebouw en je rent een trap op, dan voelen mensen op een gegeven moment van, hé, die benen worden zwaar. Nou, dat gevoel. En daar moet je dan nog een tijd in presteren. En dat is eigenlijk het moeilijkste. Meestal stoppen mensen dan, als ze hun benen zwaar voelen op de trap bijvoorbeeld, zeggen ze, is genoeg, ik ga wandelen. Wij gaan juist door op dat punt. Ja, serie is natuurlijk vaak wat makkelijker dan een finale. Serie, als je kan sparen, dan moet je dat zeker dat moment pakken, want je loopt echt leeg. Op zo'n stuk zand. Ja, die heeft zenuwachtig. Wedstrijdspanning. En nu ik toch ben, dan wil ik het zo goed mogelijk doen ook. Dus nog 2 series en dan mag ik. Voor de eerste serie Mannen Masters. Zometeen serie 2. Aandacht voor de start. De eerste 3 van elke serie gaan door naar de finale.
van dit veld, de voormalig sprinttopper van Dem uit Beverwijk. Dat altijd als master, maar ook iemand die vermoord staat op de sprintafstanden. Martijn, de oude mannen, met respect zeg ik dan, komen omhoog. Ja, het is Rob Moen, hij komt terug van een blessure. Doet het wellicht nog iets rustig aan. Het is naast hem Christophe Veuskens. Het wordt Rob Moen, Christophe Veuskens. En ook goed daarbij Leon van der Straten. Het is Christophe Veuskens voor Rob Moen. En daarachter Leon van der Straten. Dat zijn de nummers 1, 2 en 3. Nummer 116 uit Sint-Pancras, 43 jaar de jongen, Walter Klanker. Ja. En ik was mijn hartgebroek nummer 115. Dus ik heb mijn bekend gaan. Even kijken, dat staat hier maar langs. Je komt uit Purmerend, dus 48, André van Wort. Ja, mooi. Ik hoop dat ik een beetje energie over heb voor dadelijk. Nummer 119. Dat moet je trainen. Dus, Onderweg, zes mannen voor 3 plaatsen in de finale bij de Masters. Kijken wat ze kunnen, de leeftijden lopen uiteen. De snelheid ook. Het gaat erom welke 3 mannen als eerste de ballen kan tikken. Onder de toezicht ook van Martijn Visser. Ja, de topfavoriet in het zwart, Richard Janssens. De Nederlands kampioen op de 400 meter bij de mannen van 45 jaar en ouder. Maar kijk eens naar André van Wort. André van Wort, gaat hij hier de winst pakken? André van Wort voor Richard Janssens, die heeft een betere duik. En dat is Matthijs de Groot daar als derde bij. Dus Richard Janssens, hij profiteert van zijn ervaring. En nou ligt hij eruit. Daar gaat hij weer, hè? Maar volgens mij net 4e plaats. Dus ja, dan... okay, 4e, ja. Dacht ik ook. Echt de laatste man nog, maar ja, het loopt helemaal vol, hè? Dus, ja, wel leuk toch mee te doen. Nou, dat knik je niet op het einde. Dan viel ik even stil. Dus dan is het weer, als je moe bent, weer op snelheid komen. Dat is gewoon echt bijna niet te doen. Hoor. Dat komt echt een beetje tegen. Als laatste, hè? Net aan, niet laatste. Ja, het is heel zwaar. Dus heeft iedereen iemand boven staan. Dus doe even rustig aan. Mannen Masters, Zilterzoen, Clip Down Run 2014. Kijken naar Richard Janssens, start vanuit baan 7, de man met 110. Martijn Visser, ik denk dat hij de favoriet is, ook Rob Moen gaat heel aardig mee. Ja, kijk ook eens naar de man met start nummer 115, André van Wort. Hij gaat momenteel nog naast Rob Moen daar vooraan mee. Dat is Richard Janssens, we kennen zijn stoeptuig daar op de plank. Richard Janssens, hij pakt de leiding. Richard Janssens gaat hij de titel pakken. Richard Janssens, hij pakt de titel bij de Masters. De Nederlandse 400 meter bij de mannen 45 wordt hier de winnaar bij de Masters van deze 2014 editie van de Zilterzoen Klimduin. Richard Janssens. Laat hem heel even uitreiken, Martijn, en als jij dan zo meteen ook eventjes wat vragen stelt, ga ik nog even melden dat we bij de opzomming van de sponsoren zojuist één naam van een sponsor vergeten. 2014, waarvoor dank. Richard, wat is nou mooier? Je titel op de 400 meter dit jaar of deze 400 meter dit jaar? Allebei gelijk. Had je toch nog ergens in het verleden? Ja, dat laatste kan weten, heel zwaar. Heel zwaar, maar je wist dat je ook kon vertrouwen op je snoepduik hier aan de Venus. Hartelijk gefeliciteerd. Hopelijk ook weer tot ziens volgend jaar. Nog eenmaal een heel groot applaus voor Richard Janssens. Ja. Nummer 1 winnaar bij de Masters tijdens deze Zilterzoen Klimduin Run 2014, Richard Janssens. Groot applaus voor Richard, Rob en André. Ja, nou ja, ik zei toch finale en dan ik ga voor het podium, dus dat is gelukt. Ik ben derde. Ja, die eerste plaats is ook gelukt, dus meer dan tevreden. Ja. Dus super. Hey jongens, ontzettend bedankt. Ja, jij ook. En we zien het binnenkort. Ja, ook. En tot volgend jaar. Uiteraard tot volgend jaar.